omdat wij woen graag iets leuks doen. En op festivals is dat dan boogsitten, dan loekt het toch wat meer aan als het verkleid bent. En toen zijn Oor en ik van, ja, wij willen ik wel verkleid. Dus dan hebben we het zo ingesteld, we gaan 1 keer in de maand wij verkleid zitten. Lekker ontspannen, joh. Het is gewoon, ja, wij doen dit natuurlijk zo vaak. Dus voor ons is het al redelijk normaal. En het verklaaien is ooit ontstaan uit puur middeleeuws. Maar ja, goed, dan kreeg ik nog wel eens een keer van, ja, in welke periode dan? Wat dan? Nou, op een gegeven moment is het zijn van, dat is gewoon fantasy en middeleeuws fantasy. Mij helemaal zelf weer. Er rennen elfen rond, ridders, vikings. Bedenk maar wat en kan. Alles kan. Ja, het had wel wat. Ja? Dat maakt het gewoon leuk. Ja, wees. Maar is dit een rocker in? Ja, nou ja, dat is geen rock, hè? Dat is een kilt. Ja, nee, dat is heel wat. Dat is een groot verschil. Ja, dat is een heel groot verschil, ja. Het is gewoon natuurlijk een sport wat voor iedereen leuk is, voor jong en oud. Ik ben eigenlijk begonnen omdat ik hier heen gegaan ben met mijn zoon. Maar ja goed, wij komen helemaal uit Frankrijk, dus dan moest ik hier 2 uur hier wachten. Ik denk, nou kan ik er zelf wel op gaan. Ja, zij is eigenlijk ontstaan. Wat is er zo leuk aan dan? Nou ja, dat je toch dan die eindjes eruit ziet. Als je boog schiet, dan moet je een beetje toch wel het jachtinstinct hebben. Ja. Dat hoort er gewoon eigenlijk bij. Het toch echt het doel van, ja, ik moet toch vlees hebben, dus ik moet toch eventjes wat fanatieker, ik moet even wat raken. Ja. Dat is wel eigenlijk hoort erbij. Eigenlijk wel. Ja. Eigenlijk heb je een rotte avond als je niks raakt. Nee. Het is geconcentreerd blijven en steeds maar herhaal je wat toen het warm is. Als je net op zit te letten of je best even oud dan schist net met hoe scherst en dan helst die een hoge punt, was hier helst dat meer. Als de concentratie één zakje leest, gaat de piel ook kanten uit. Maar net was een haarborst. We was liek uitstraft. Ja, we spelen direct uitstraft. Dus dat is gewoon de kunst. Dus het is echt concentratie. En wint hij het nog? Soms wel, soms niet. We kunnen redelijk gelijk op vaak. Hij is wel een gauw leid. Ja, even lachen aan het plaatje en dan gaan we even koffie drinken.